ding was. Ihr zit hoofdzakelijk meestal in Mergeland in die gebieden. Ja? Zo, ving ik daar. En Midden-Limburg zit er heel veel. Dus had niet zo'n idee. Maar de buurman zegt wel eens, u wordt eens in die grundschroot geweest. Nee, het gemeenschapshuis het Streutje. Ja, Ja, dat klopt. en zo, ja, daar zit er eens geweest. Ja, en let's hebben we eens gezien, ze worden in Nieuwenhagen. En ook al eens gezien in Schaarsberg. Maar meestal, het vaakste zit er in Mergeland, had ik het idee. En zo in Midden-Limburg. Maar du bent dus echt een vaste kijker best ik van het Ja, de gidderdag om 5:30, om 5 uur, kwart op 5 komt die runner erop. Dan kijk ik immer. Vanaf 5 uur zit ik vast aan de buis. Dus en daarna het LE nieuws. Dat kijk ik immer. Dus ik vind dat commentaar wel echt zo schön. Heb je een idee? We rijden alle provincie door de provincie. En wenn we ergens gaan zien, waar we aan denken, dat zou best een verhaal aan vast kunnen zetten. De bellen, ja, dat vind ik prachtig wie du dat brengt. Ik kan ze nog zuiver nog vertellen. Ja. We maken dit programma nou 12 jaar op het moment Wordt van dan de deze opname. 3e aflevering of zo, Gert, hou ik gehoord van dich. Ja, dat zeg. klopt. Ja, zie je. Ja. Op 9 maart wordt hij uitgezonden. Oh ja. Hoeveel dingstichters stichter gezien is van de 3000? Ja, veel. Ja, die Abbas aantal weet ik ook niet. Maar ik kijk daar al jaren heen. Is wat ik graag zag, dat commentaar van te vuren vond ik zo schön. Vind je jammer dat dat weg is. Je bedoelt het beginfilmpje. Het beginfilmpje bedoel ik, want die lui, wat die daar ritter door een straat her. En ja, dat je zag in de man, ja, dat kijk je elke dag her. En dan bellen ze aan en dan maken ze het trek open, vergeet ik nooit meer. En daarna komen nog andere dames aan het woord. Dat vond ik zo'n chic vuurstuk. Hé, maar als dit nou nog een aflevering van het programma, die al wat langer geleden is, zoiets mogen benoemen, omdat hij indruk op dich gemaakt heeft, welke zou je dat dan zien? Ja, dat... Of voor ze een gelachen is? Of... Ja, wat moet ik even denken. Ik kan me herinneren, zit in zijn bochtjes geweest. Bij het kleinste winkeltje van Bochtels. Oh ja, dat wel leuk. Groten is dat. Ja. Kent ze die lui? Ja, de man ken ik vluchtig, joh. De Ad. En het ding ook Bas, is bij Ad Grote. Ja, nee, maar ik heb, wat heb ik voor aflevering, wat ik me kan herinneren, even denken. Er waren hele chique bij. Dus, even denken. Ja, welke waren er? Dat waren er zoveel. Dus, ja. Ja, dat moet ik even gaan denken. Wat valt me nou in welke... Ja, moet ik gerade net invallen. Dus, Moest er maar net opkomen als er een camera op die neus geregeld is. Ja. Dus, ik snap het. Dus zei net, dat is die man. Wie is dat allemaal? ja, dat zijn de zussen en broers. Worden dat. Daar leeft nog maar één van. De allerjongste. De zussen en de broers van die Van, man? Ja. Aha. Ja. Hé, maar met hoeveel kinderen wordt getoes? Ja, met 2. Ik heb nog 1 zwaster. Oh, en de zwaster die woont hier ook in de buurt? Ja. Hé, en wat heeft ze... mag ik vragen wie oud is ze is? Ja? 69. 69. Wat heeft ze in die werkende leven gedaan? Hoevenier, kerk, na eerst een fabriek van 1972. Wat zeg ik nu? Nee, wat noem? Van, 76. Van 76 bis 2005 in de fabriek. Ja. En dan ging die toe. Ja. En toen ben ik bij gemeente Voerendaal begonnen. Als hovenier van het kerkhof Voerendaal. Hovenier van het kerkhof. Ja. Nou, we hebben wel eens afleveringen opgenomen op een Ja, kerkhof. weet ik. Ook maar met dus- mensen die door bezig worden met de Ja, hufjes. dat had ik gezien, dat waren vrijwilligers.
Ja. Maar ik word geen vrijwilliger, ik word in dienst van de Gemeente. Van de- gemeentekerkhof. Gemeente Voelender. Ja, Hey, en dat lijkt me best wel bijzonder werk. Want het is op een plek waar lui begraven Ja. liggen, waar mensen komen die... ik laat het even kijken. Ja, heel dankbaar werk, dat was super. Dus geweldig wordt Ja, dat. wat gies ons laten kijken? De foto's daarvan Oké. heb ik hier. Oh, wat hier hangt Jan met de pijp Simons. Oh ja. Och, dat is wie ik gepensioneerd word. Houden ze dat opgemaakt? Wie ik gepensioneerd Nou, word. dan ben ik eens beneden. Ja, leer ze maar. Oh, die has in een speelgoedfabriek gewerkt. Ja, dat was in het begin. Figuurzager. In Eigelshoven, ja. Een vroege vogel was jij. Ja. Je was meestal al aanwezig. Ja, dat ging veel eerder, dat hoeft het gaan niet, maar dat word ik al door. Had ik immer gedoopt, op de kerkhof ook. Tegenwoordig komen ze of net te laat. Ja, of, dat is de jeugd die dat. Dat is de jeugd. Voor Jan was het niks om thuis te zijn. Veel liever was hij op het werk. En verlof, dat vond hij maar onzin. Ja. Ging ze nu op vakantie? Nee, nog nooit geweest op vakantie. Ik ben een huis, een kloek. Een huismus. Ja, huismus, ja, precies. Nee, ik ben nog nooit op vakantie geweest. Nee, dat klopt. Kijk, en toen je in 2005 stopte bij Ja, BPM, ben je het groen ingegaan. Ja, Diverse cursussen gevolgd om met machines te mogen werken. want ik moest wel, want in het groen mocht je roken. En ik kon niet werken zonder te roken, dat ging niet. Dat ging niet. Nee, ik moest roken. Noemde ze zich toch om Jan met de pijp? Ja, precies, Oh, ja. ja? Ja, logisch, ja. Ah, hij zei dat ook. Toen Jan naar Voerendaal kwam, vertelde Leo aan de groep dat er een nieuwe medewerker zou komen die minstens 5 of 6 pijpen op zak had. Ja, Ik jongen. leef ze altijd met 4 of 6 van die dingen rond. Ja, jongen. Ja. Want ja. dan had ze weer zin in die en dan had ze weer zin Nee, in... want de heet is, moet iets afkeulen. Zodoende moet ze dan angel hebben. Daar vergeet het niet met één. Dus daarvoor moet ze maar 2 piepen bij zich hebben, mensen. oké. Om constant te roken. Want hij is constant de piep aan. Jo, oh jee, immer, joh. Ja. Oh, Jan heeft een voorliefde voor sportauto's. Ja, ik zie hem door. Ja, nee, dat heb ik in een garage door. Ja, een paar strotten weer is in garageboxen. Oké. Daar staat de auto. En dus als het lekker weer is, dan ga je zich nog wel eens met een auto erop. Ja. Hé, dan ga je ze ook nog modern doen met OC. Een moment. Voor de Doodrustig. Ik weet niet, waar zitten we, Mitch? Oh, hoeveel minuten hebben we? Ja, dat weet ik. We hebben nog zoveel minuten, ja. Een connoisseur is dit. Wat zei ze nou? Kijk, de sportauto, dat was voor hen was dat deed. Oh, hier. Ja, dat is nu versleten, dat is er niet meer. Oh. Dat wordt dit. Oh, ziek. Ja. Ja, goed, en dat is nu gedaan, is Mercedes. Dus, maar wat ik wil laten kijken, Ja. wat zich vergong, Ja. dat was het werkgebied van mij. Kijk, de puntjes op de i zetten, finishing touch. Ik boek het op mijn eigen materiaal. In het begin zat nee, dat hoeft niet zo secuur. Gewoon het grote droed en de rest laten liggen, dat hoeft al niet. Dat kon zich niet. Dat had ik nooit gedaan. Bij mij moest het zo perfect zien. Oh, hier. Zo. En door een ringsje te halen, Ja, Jan. precies, ja. En ja, daarvoor doe ik dat zo geer. En wat zei ze net, wat was het leukste aan het werk? Ook interactie met Lui en zo? Ja, die lui vonden dat geweldig. Dus ik kroeg toch gezegd, beste lui van Wenen. En dat hoeft alle niet. Dus ja, dat doe ik niet. Zo kan ik niet werken zo. Maar eigenlijk, dus is nou van verwennen, er was niet alleen
de overledenen aan het verwennen. Zodat ze de graven er mooi bij logen, maar ook de lui die op bezoek komen. Ja, goed. Die zien dan toch ook blij dat het er Ja, perfect ja, bij zeker, ja, zeker. En ik heb ook foto's wie het er nou uitzag. Wie ik niet meer door was, Oh. ben ik te kijken. Een piep. Ja, dat weet ik ook. Ja. Oh! Door en hij zit er nu nog even drie. Door, stond het toch? Maar doe steeds af en toe nog wel eens een piep op. Ja, maar nu niet, want ik word een 30 graden. Dan begint ze net roken. En onder het spelen, er nog wel immer meteen. Maar wat ik zeggen wil, Ja? wat, kijk, dan ben ik er nou weer gepensioneerd word, Ja. ben ik en dan heb ik foto's gemaakt wie het nu uitziet. En dan verschrikt ze zich toch. Dus ja, dat vind ik, ach, waar is dat nu? Huh? Oh, moet ik wel- ja. Oh, daar heb ik bijvoorbeeld